21, 22, 23, deur is open. Deur is open. Ja, blijven. Hallo, is er iemand? In Frenscher wie het een landelijke wedstrijd voor jeugdbrandwachtploegen. Aan de voorkant krijgen we een procedure, gaan we alles opstellen. Kijken of de spullen aanwezig zijn voor de vuurraad. Nou ja, dan krijgen we het uittrekbericht en gaan we ter plaatse. En dan is voor ons de taak om zo goed mogelijk en het liefst zo snel mogelijk en veilig, mochten er slachtoffers aanwezig zijn, die veilig naar buiten te halen. Maar gewoon zo snel mogelijk en veilig mogelijk de vuurraad te bestrijden. Denk maar aan veiligheid. Ook te komen op deze vuurraad. Nou, hun eigen veiligheid staat voorop. Dat is punt 1, heel belangrijk. Dan zit je binnen met de inzet van de stralen die belangrijk zijn. Waar zet je de eerste straal in, zodat ook weer de mensen veilig kunnen werken. Waar zet je de tweede straal in. De jeugdploegen zijn wichtig, want er zijn de laatste jaren maar 3 vrijwilligers te krijgen voor de brandwacht. Nou, ik vond het voor het gevoel wel goed gaan. Wat is eigenlijk zo'n brandweerwedstrijd? Nou ja, wij oefenen gewoon het hele jaar door. Om zo, als we dan wedstrijden hebben, om zo goed mogelijk een prestatie te leveren. Jullie hebben hard gewerkt, dat is het belangrijkste toch? Wij zien heel veel jeugdleden die doorstromen naar vrijwillige korpsen, beroepskorpsen. Maar die jongens die nemen het wel mee voor hun leven, een stukje discipline, samenwerking. Dus dat vinden wij ook wel heel belangrijk.